De Defensiekrant digitaal. Dat betekent niet alleen een andere vormgeving, maar ook een andere manier om er doorheen te bladeren. Onder de hamburger, het teken linksbovenin, zit de inhoudsopgave. Op dit niveau kunt u direct naar elk willekeurig artikel springen. Binnen het artikel kunt u naar beneden scrollen, met soms een verwijzing buiten de e-zien. U kunt nu terug naar de hamburger of via de knoppen links en rechts naar andere artikelen springen. Een artikel bevat vaak meer foto's. Soms is er tekst toegevoegd die extra informatie kan bevatten. Hier is gebruik gemaakt van een zogenoemde infographic. Onder de hotspots zit extra informatie verstopt. De video of animatie start als u op het driehoekje tikt. Aan de onderzijde vindt u de mogelijkheid om de bladzijde te delen via Facebook. Vanuit de hamburger kunt u naar de kiosk. Hierin vindt u eerder uitgebrachte digitale kranten. Tot slot nog een tip. U kunt zich gratis abonneren op de online magazines van Defensie. Dit gaat via een aparte website. U krijgt bij het verschijnen van een nieuwe editie een e-mail.